Nou, de jurycommissie had er ongeveer 4 tot 5 uur over vergadering in juist zowat om nog een uur klaar om uiteindelijk een hele eenvoudige meedeling te doen. En let het maar draaien, jongens. De opsteker van Snits die zit er weer voor. En Snits doet weer verder mee en die krijgt het gemiddelde van het aantal punten voor alle wedstrijden op de wedstrijd in te rennen. En dat is voorlopig versteld op 5. Nou, en deze man die had het protest verlen, Pieter Brouwer. En dat betekent dat hij 14 punten kreeg. Dus hij weer nogal wat grimietig op deze dag in Langwaar. Met een mooie koelte stier op de Langwaarderwiel. Nou ja, de eerste start show hem en dan show hem al in die het hulbordval start. En de rest die er echt om mij, want die vonden dat net leuk. Dat is via voort weer de jouwen moest weer waarom. En toen het hulle soortje. En dan krijgen we de tweede start. Nou, de route is weer heel simpel. Van de start naar het dwarp, dan naar de Lange Sleer. Dan naar de Noorderhouderwei en dan weer waarom naar het dwarp. En zo leidt die route mooi voor elkaar. Hey, wat zoekt daar eigenlijk beneden? Ja, er zit Jouwerwer en er zit Lemmerwer. Dus even zien wat die man lezen. Ja, die lezen wet wat de start onbelangrijk. En die matten dus weer waarom. En je hebt zo daaronder Jenne Woord lezen en Grauw gaat voort. En die krijgen een protestsituatie met elkaar. En ik denk dat Grauw daar helemaal mis hier. En Jouwer mat weer waarom. Nou, deze man, ik zei het al, hij wie heel grimietig Douwe-visser. Die wil verschrikkelijk graag alles zien. En ik vond dat het skip echt het snelste ging. Maar hij kwam net het eerst om de eerste tonnen. Want ik kwam bolzerd op uit, maar daar komt hij niet in zo'n stuurboord Drachten. Die een hele mooie start en een hele mooie begin. En Drachten die rekt mooi als eerste om de tonnen. En dan komt het hulle swikje erachteraan. Maar bolzerd, maar komt er dan nog wat oer stuurboord? Ja, daar komt de Zuidwesthoeken nog aan. Zuidwesthoeken komt er tussen. Dan komt de hele mannen er. En dan komt de rest van het veld. Maar het wie echt alweer heel dicht bij elkaar. En dat betekent dat er deze middag nog alles en alles gebeuren kon zelfs. En dat er nog niks verstiert wat het onbelangrijk. Grauw bijvoorbeeld, die moest van achter naar voren komen. Hier dus wat een misleerde start gaan in de slag met Jenne Woord. En die moest naar voren. Die woe ik wel graag naar voren. Het koe ik wel een beetje. Maar massaal weer dat net. En Jenne Woord, die woe zelfs ik naar voren. Want die staat heug in het klassement. Maar voorlopig weer Drachten dus de winter. Lijn een mooi eindje voor. En daar komt Bolzert achterom. En daar komt de Zuidwesthoek achterom. En zo gaan we het naar de Noorderhouderwei. En dan komt de rest van het filter achteraan. Daar zie je het Watsein achter. Daar zie je het Snits al achter. Daar komt Langwaar bij. Dan komt Jereveen. Dan zak komt het hulle zwikje erom. Watsein op de tonnen dus als vierde. En dan komt de hele mannen krek mooi achterom. En die winnen juist op Fjouwer en 5. En die zo'n vanmiddag op deze Fjouwer en 5 een geweldige slag leveren. Dat wie een heel mooi duel. Maar die duels die winnen er eigenlijk op een hulle marvel. Maar er komt iemand tussen terug. Snits die komt er tussen terug. Die gaat voorlopig hier nog voor Langwaar. En dan komt Ljouwer erachterom. En dan komt de rest van het veld erachterom. Maar Snits die zoekt hem daar aan ontwrotten op een door een wijze. Hoe ze dat dienen, dat weet ik net. Snits had dat altijd een beetje op deze Langwaarderwiel. Die kennen daar wat meer als een oor, kan je eigenlijk zeggen. Nou, als je hier zit de hele mannen. En daar is Snits al voorbij. Die gaat samen de honderden meters in eens van de hele mannendel. Hoe is het mogelijk? Ja, Drachten is nog eerste. Maar daar komt Snits al om. Is Bolzert dan ik al deiles naar Bolzert. Kan er al bij komen. Kan er tussen draaien. Want hij leidt hoe stuurboord Douwe-visser. Maar hij maakt Stasje en Pieter Meder. Dat Douwe-visser zou hem heen stroest naar het tweede plakje. Achter broer Albert. En dan is de vissers weer voorop hier op de Langwaarderwiel. Nou, dat is een prachtig gezicht. Zelfs dat dat zou gebeuren. Nou, bij die onderste tonnen bij de Lange Sleer, daar moest even gijpt worden. Je zat door je dat, gijpen. En dan kwak je het zeil oer en dan gooi je het beet en dan loop je het weer om. Maar ja, dat gebeurde bij de Zuidwesthoek. Het scoortblok waarvan het dekken ramt vliegen op boord. En ja, dan maai je de zaak weer uit de tierzeilje. En dan blijkt dat het loskapparaat net aan boord gaan om dat even weer op dek vers te nagelen. En dat betekent dat de Zuidwesthoek uit de wedstrijd verdwong. Dat weer spietig voor zelfs. Ja, nou dan komt hier Jouwer. Laten we hem even zien. Deze pijlman, daar zitten we het nog even over haar in deze uitsturing. En dan zie ik het ongemak met Jouwer mij hier. Hier staat gewoon te meer water van dat grote schip. Die matten hier ik net zielen. Daar komt Snits al weer om. Komt er nou voorbij Drachten? Ja, makkelijk. Heel makkelijk voorbij Drachten. Hij stroest er samen omheen. Geen enkel probleem. En Drachten die had Frederik helemaal net een omsjoen. Die maakt alleen maar trosje en in verder wat door de Bolzert doet. Nou ja, en daar rekt het Langwaar om. Ze rijdt ze een tonne een beetje. En daar komen ze mee. Ik denk de Fokker scoort achter. Want daar leidt de tonne voor op het dek. En daar ben ze op klemrekken. En daar ben ze op omgang. Want je hoeft eigenlijk net om.
om deze beetje. Al moesten ze nog wel eens even vierd worden. Nou, die man moesten dus naar de kant en dat budget van Lodewijk Meter dat in elk geval net laatste was. Deze man nikt net, want die ken nog even tropbotsen, Wals 1 en de hele mannen. Ik zei het, een schitterend duel weer dat van een beetje Wals 1 kwam even dichterbij. Nou, we zullen nog even naar Langwart. Dat leidt en nog op de man er alweer een keer omheen gaan. Snits gaat hier mooi voorop en dan komt de rest van het veld extra. En toen gaan ze even wachten en toen gaan ze de motor omzet en dan gaan ze de zaak weer Rijnlutsen. En toen zeker je hem een verrassingje vertellen wat eigenlijk nog nooit gebeurd is. De vleugel van een omslijnscootje zit er nog aan. Maar ja, het skeerhoutje stikken, dus de zil meest al even delmatten. Drachten hier op het tweede plak achter Snits. En hij moest het voorhouden zien Bolzert. Nou, dat weer moeilijk genoeg. De hele mannen zit er mooi achter. En dan kwam wat zijn en dan kwam Jerevingen en Jenne Waard. Want die bezochten een beetje naar voren te komen, naar voren te komen, naar voren. Maar opvallend wie dat eigenlijk net slagen. Jerevingen had hem aan wat zijn Tawest, maar voelde toen weer om. Dan zal Grauwazers er ik nog aan tak komen. Maar sokken spannende duels wie tussen de heulen midden. Dus het publiek hoe je uitermate genietje van een wedstrijd. Die uiteindelijk won waar toch Douwe Visser van Snits. Hij komt hier op de finish aan en hij had zien wraak voor de dij in ter Henne, kan je eigenlijk wel zeggen. En hij is deer en de deer bleed. En de tweede man, dat is Albert Visser. En die is ik heel blij dat er Bolzert voorbleun is. Eindelijk eens een keer in het voorrein. En de derde man, dat is dus Bolzert. En dat is voorlopig de leider in het klassement. Maar wij gaan naar Douwe Visser. Leuke wedstrijd. Nou, een leuk rustrijkje hier wel. Ja, dus ik schiet ik wat en dan wien weer erg vlager soms. Dus dat vind ik heel erg boeiend. Dus ja, dan krijg je wat mooi. En wist je wat nou zo aardig is? Ja. Maar zijn eerste plek gaat je gemiddelde weer aardig omhoog. Ja, dat speelde ik elke keer mooi natuurlijk. Ja, dat plak dat zal nog steeds wisselen. Dus we zijn wel verplicht om een beetje best te doen. Dankjewel. Oké. Oké.